Ja? Ja, maar jij bent rechts, hè? Dan hou je links je zadel vast. Of sla je met links. Probeer maar eens. Nou, ik denk dat je hem andersom moet pakken. Hamer daar, ja. En dan draai je deze een beetje zo, dat je er echt goed voor zit. En hier een flinke tikstrap. Nog eens. Oh, ja. Hartstikke idee. Oké. Ik ben Marloes Trezoni, ik ben de juf van groep 8 van de Sint-Bavorschool in Oostburg. En waarom komt groep 8 hier in het Swint College? We werken mee aan een pilot van het Swint College om de overgang tussen het basisonderwijs en het voortgezet iets soepeler te laten verlopen. We zijn hier nu de tweede keer en we zien ook dat de kinderen al iets vertrouwder zijn. We vinden het erg leuk dat het Swint College dit voor ons regelt. De bedoeling van het project, het is een project dat 4 weken duurt. De bedoeling is eigenlijk om de kwaliteit van het onderwijs op het Swint College te verbeteren door de aansluiting tussen het basisonderwijs en het voortgezet onderwijs om dat beter te maken. Zodat je doorlopende leerlijnen krijgt en de kloof zeg maar, voor leerlingen van groep 8 tussen het basisonderwijs en het voortgezet onderwijs om die kleiner te maken. Zodat de sprong naar de grote school kleiner wordt. Dat is de bedoeling. Wie is er linkshandig? 1, 2 linkshandig. Kan jij dat zo zeggen? Zo? Dat gaat niet. Dus waar moeten we dan op letten? Voor de linkshandigen? Dat je dat blokje daar. Nee, de andere kant hier zo naartoe staat. Natuurlijk, kijk. Dus nu kan ik. Dus wel links aan. Hoe is je naam? Charlotte. En wat vind je ervan dat je hier lessen kan volgen? Ik vind het super leuk, want het is ook wel een keertje wat anders. En dan krijg je ook een beetje een kijkje hoe het volgend jaar gaat worden. Ben je van plan om naar deze school te gaan? Ja, ik ga eigenlijk niet naar een andere school. Super leuk. En ben je ook van plan om naar het Swint College te gaan? Ja. Waarom? Nou, ja, iedereen is hier gewoon super vriendelijk en zo. En ze geven goede lessen. En ja, dat vind ik gewoon belangrijk. Weet je al wat je wil gaan doen? Ja, ik wil advocaat worden. En welke richting moet je dan volgen? HAVO-VWO. Oké, en kan je goed leren? Ja, ik vind zelf van wel. Nog veel succes. Dank je. Ja, het is gewoon leuk om nou dingen te doen. Iets anders dan ingepakt. Hoe heet je? Eva. En vind je het leuk om deze les te volgen? Ja. Waarom vind je het leuk? Ja, omdat je gewoon hier bij die stenen kan je gewoon overal lekker hard op slaan. Dus je bent graag actief. Ja. En wat vind je van het Swint College? Leuke school. Ga je er ook naartoe? Ja. En zijn er nog meer redenen dan deze les? Ja, omdat mijn moeder les geeft op het zwemmen. Oké, dat is een goede reden. En hoe heet je moeder? Mevrouw van Hey. Want dan kunnen we meer dingen doen
En dan weet je al meer voor volgend jaar. Oké. Ben je van plan naar het Swing College te gaan? Ja. Waarom? Het is dicht bij mij in de buurt en mijn broer zit er ook op. Weet je al wat je wil worden? Nee, nog niet. Zou je zelf docent willen worden? Nee. Oké, dankjewel voor het interview. Ja, graag gedaan. Het uiteindelijke doel is om voor alle scholen in West-Vlaanderen, alle basisscholen in West-Vlaanderen, in samenwerking en in overleg met hen dit project uit te bouwen. Opdat alle basisschoolleerlingen van groep 8 de kans krijgen om te wennen aan het onderwijs op de middelbare school en hier op het Swing College. Duidelijk, dankjewel. Oké, graag gedaan.